Als ze hem dan gedoopt was, dan gingen ze op café, hè. Dat was vroeger zo Dat wat de was- mode, hè. Moest er punt bij zijn. Hè? Oh ja, en dan Punt hadden, bij, ja. gingen ze wat kriskast naar huis. En dragen ze nog boven huis. Ik herinner me ook nog dat Sinterklaas kwam, bracht voor mij zo'n houten paard mee met 3 wielen. En het jaar erop, toen bracht hij hetzelfde paard en dat was dan voor mijn broer. Maar ik zag dat die wielen die waren dus in het loop van het jaar wel afgesleten. En toen dat paard er terug stond, toen zag ik dat de wielen een beetje bijgeschaafd waren. En toen wist ik direct hoe de volgende stier zat. Toen op de keer, toen werden we van die dagelijkse leiding uit, hadden de plechtige mini gedaan. En dan moesten we zondags naar de leiding gaan. Dan moest ik zondags eerst naar het lof. En achter het lof. Eerst naar de mis. S'mergens naar de mis, ja. Maar s'namiddags naar het lof. En dan moest daarna naar de leiding.